net zo heel lang lien wie er een man en die kwam genezen uit Loerdeswaai. En die leert als tank deze replica van de Loerdesgrot hier in Sint-Niek bouwen. De Loerdesgrot komt ik voor in completen en daarom vonden we het wel passend om hier de presentatie te beginnen. Hij zaait eb en vloed. Zij zit ek maar het libben. Het ritme van de zee is het ritme van het libben. We de Lietse poppen gaures berne mailjocht mannen. De meeste meesken stieren op tijden dat het wetter hem weerom loopt. Eb en vloed ontstenen onder invloed van de mannen en de zinnen. Als hemeljochten zo'n almachtige invloed ha op de beweging van het wetter, hoe zoenen ze us, Lietse schepsels, mijn reislitten. Voor mensen die trappen, ziekend en klapjend, kroeg het hele meer. Verschiet je een stenen, briljant en nemen, wij kunnen bestaan. Er is in jouw boek, Marga, ook een drieslag aanwezig. De drieslag van verleden, heden en toekomst. En die bepaalt voor een groot gedeelte de compositie van je boek. Die zijn dooreengeweven, die elementen. Er zijn dan ook 3 verhaallijnen in je boek. Een verblijf in het gastenverblijf van dat vrouwenklooster, waar er, zoals Jens opmerkte toen je erheen ging, tussen de getijden door wel tijd was om de brieven van pater Rogatus te lezen. En pater Rogatus is een missionaris die gewerkt heeft op een plek waar wonderen gebeuren. Zoals in Lourdes. Waarom die wonderverhalen, zou je zeggen? Was het wellicht het verborgen en stille verlangen naar een wonder van genezing voor je zieke Jens? Hij is aldoor aanwezig in het boek. De 15e september 1955 zag Maria Catharina op het altaar een halve fles staan met vocht erin. Toen Catharina zag dat de kurk eraf ging en de wijn begon over te lopen, werd een grote schaal gehaald en het flesje erin gezet. Gedurende de hele middag van 15 september liep de wijn over. Ik werd geroepen en heb 3 liter flessen daarmee gevuld. Te middernacht verscheen onze lieve vrouwe en voor de 6e keer die dag liep de wijn over. O, gedenk hoe kortstondig ik ben, de mens die gij schiep, hoezeer schaduw. Zou er een mens kunnen bestaan die nimmer de dood zal aanschouwen, wiens leven de doodskracht ontkomt?
Er is sprake van 8 dagen in een vrouwenklooster waarin je te gast was. In dat klooster wordt op 8 momenten van de dag het getijdengebed gezongen. Als besluit het 8e getij, de completen. Het getal 8 kennen wij uit de liturgische traditie in de zogenaamde octaafdag. Dan is het beloken Pasen. Of dan is het de dag van de besnijdenis van het Jezuskind. Een bijzondere dag. Het wie op Vlieland. Het eiland dat weet had van zo ongeveer alle diepte- en hichtepunten in mijn leven. Het wie zo'n zeldzame simmerdag met een strak blauwe loft en een frisse wien. Ik lag in een duinpanne met het zicht op zee. Het boek wie kleer. En omdat ik in een duinpanne lag, dacht ik aan die ene wichtige zin in het boek die David van Rijbroek mij aanreikte in de betinkingsdienst van Tjerbe Hettinga. Ziek je net om de kaai, want die is er net. Er is misschien net eens een door. Er is alleen nog een duinpanne om in te lezen en naar de zee te harken. Die worden binnen de kern van completen. In die zin komen de 3 verhaallijnen bij elkaar.